Welkom bij RTV Scheldemond. Wij zijn aangeland in Nieuwvlietbad en we hebben een afspraak met een strandwacht. En naast mij staat iemand die daarbij werkt en die heb ik net op de camping opgehaald. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Tjitske Groenveld. Ik kom oorspronkelijk uit Nijmegen en ik werk hier nu 6 jaar als strandwacht. En hoe lang ga je dit werk doen deze zomer? Deze zomer sta ik hier 4 weken, ruim 4 weken. Helaas heb ik niet lange vakantie, dus zo lang mogelijk altijd. Ja. Nou, ik denk dat we snel op pad gaan met mijn eentje. En dan gaan we het pad op, de Duinovergang 17. Duinovergang 17. En dan gaan we een oefening doen. Ja, zeker. Ik ga jullie meenemen. Oké, dankjewel. Jitske, we zijn hier de duin overgestoken. Ja. En we zijn nu aangeland hier in het, ja, ik zou zeggen clubgebouw, maar dat heet heel anders, hè? De centrale post, CP Nieuwvliet. Van de gemeente Sluis. Van de strandwachtgemeente Sluis. Ja, klopt. En met hoeveel mensen zijn jullie? Wij werken hier per dag met zo'n 35 mensen, verspreid over 5 posten. En daarnaast hebben we 3 auto's, 3 strandjeeps. Iedere post heeft een eigen boot. Dus verspreid over de patrouilles en de posten hebben we 35 mensen. 35 mensen. Ja, en nou heb ik ondertussen al vernomen dat we een oefening gaan doen. Ja, dat klopt. Kunnen we even kort beschrijven wat we ongeveer gaan doen? De oefening zal zijn dat er een drenkeling in het water is, iemand die niet meer terugkomt. En die zullen wij met de boot gaan ophalen, uit het water halen, terugbrengen naar de kant. En daar zal die worden opgevangen door de auto. Oké. Mag ik mee? U mag mee. Oké, nou dat gaan we doen. Leuk? Ja, leuk. We bevinden ons nu in het water bij Nieuwvlietbad op de Rescue 3. En waarschijnlijk is er iets gebeurd, maar we weten nog niet precies wat. CP. CP 23. Ja, wij kregen een melding van een drenkeling recht voor de post. Willen jullie ter plaatse gaan? Een drenkeling recht voor post CP, wij gaan ter plaatse. Gaat u wel zitten? Gaat het goed? Nou, maar wel heel moeilijk. CP 23. 23, CP. Het slachtoffer is aan boord van de boot, bij bewustzijn. Enkel erg moe, wij komen terug naar de kant. Geen brancard nodig, enkel ondersteuning. Nou, we staan hier voor een bord en daar staan allerlei prachtige symbolen, getallen, noem maar op. Tjitske, wat staat er allemaal op precies? Ja, wij tekenen hier iedere dag het weerbericht op. Dus mensen kunnen hier de temperatuur van de lucht vinden, de temperatuur van het water, hoog- en laagwater. Het tijdstip, ja. Ja, het tijdstip van hoog- en laagwater. Dus dan kunnen ze, weten ze wanneer ze schelpjes moeten zoeken, haaientandjes moeten zoeken. Zonsopkomst, zonsondergang staat er meestal op. De kans op regen en maken iedere dag mooie tekeningen bij voor de kinderen en voorbijgangers. En welke is vandaag? Vandaag is het Olaf van Frozen. Oké, dan mis ik nog iets, de windrichting en de windkracht, hè? Ja, de windrichting en de windkracht, klopt, die staan er ook altijd op. En jij helpt ook iedere dag mee? Als ik op deze post zit wel. Oké, jij zit op verschillende posten? Ja. En welke zijn dat? Ja, ligt eraan. Je krijgt allemaal roosters en daar word je op ingedeeld. Oké.
Dus de ene keer zit je op de centrale post Nieuwvliet en de andere keer zit je in Breskens of Goede. Oké, en dan zie ik hier nog vlaggen. Wat is, stel dat die vlaggen symbolisch voor? Nou, dit zijn er nu de standaard vlaggen. De groene vlag met het witte kruis betekent dat wij hier EBO-post zijn. Dus mensen kunnen hier naartoe komen mochten ze gevallen zijn, wat voor dan ook. Ze kunnen ook ons oproepen. En de rood-gele vlag betekent dat hier nu strandbewaking aanwezig is. Dus lifeguards zijn aanwezig. Nou, dankjewel. Beter uitleggen kan niet. Dankjewel. Ja. En nog een compliment. Ik heb al verschillende mensen gezien die hier een foto gemaakt hebben van jullie bord. Nou, dankjewel hoor. Super, Graag gedaan. heel erg bedankt. In mijn eentje naar Nieuwvliet bad. En met mijn eentje in bad. Tjitske, het was een perfecte opnamedag. Ik ben helemaal blij geworden van jullie. Mooi. En natuurlijk dat mijn kinderen en mijn kleinkinderen hier veilig kunnen zwemmen. Helemaal geweldig. Dankjewel. Heel graag gedaan. Oké, Hans. Fijne En dag nog. dankjewel. En ik ga met mijn eentje naar mijn eentje op pad. Dankjewel. Veel plezier, goede reis. Goeie reizen. Bye. Tot ziens. Doei. Bye bye.